Estamos sumamente contentes com a AOE junto com o comandante Van Wyk. Nós portamos a parte da cerimônia de juramentação de 26 membros novos de Arumel. Para nós, isso aqui é um momento importante sobre a hora que os jovens estão pondo na mesa disponível para uma carreira de defesa de Reino, mas defesa de Aruba também. E também pôr na mesa disponível em diferentes facetas que a Marina de Reino holandês está percorrendo para a segurança. De vez por hora que tem calamidade, que a Marina tem, por exemplo, na Orkang, que a mesa acompanhar a Arumel para ajudar a situação na St. Maarten. Mas aqui na Aruba também, diferentes vezes, que está o Ministério de reforço, a Marina Real sempre tem. E também para a gestão da comunidade, a limpeza, a plantação, diferentes temas importantes que ajudam a criar melhor país, e a Marina Real sempre tem. Então, dá-nos certo de certitude e de confiança que a territorial integriteit de Iceland também está sendo salvaguardada do Reino holandês, que agora nós vamos a bandeira tabula aqui não, está dando mensagem muito importante de cooperação que tem o Reino para segurar-nos isso. Meneer Commandant Van Wyk, hartelijk dank. Een hele eer om aanwezig te zijn geweest. Het is een hele eer dat u er bent. En een mooi moment, een moment van toewijding, een moment ook van betrokkenheid van de Arubaanse militie binnen Arumel. En we waarderen het enorm dat vele jaren geleden, mijn broer, de eerste premier van Aruba, was daar ook bij betrokken, dat er een speciale divisie is ontstaan om Arubanen ook binnen de Nederlandse Koninkrijksmarine op een goede moment ook te betrekken in alle trainingen en alle mogelijkheden die een marinier kan hebben in zijn carrière. Maar zo dank je. Arumel is voor ons heel belangrijk. En de grootste uitdaging voor een militair is altijd de band met het land waar hij in werkt. En Arumel is daar een onlosmakelijke schakel in de band die we als Nederlands militair hebben met het land Aruba. En heel belangrijk voor ons, omdat we ons daar sneller door thuis voelen, maar ook sneller aanvoelen wat het land nodig heeft van ons. En Arumel is daar een hele goede schakel en ook een hele belangrijke schakel in. Daar zijn we ze heel dankbaar voor. Belangrijk aspect ook van Arumel is dat het sociale vormingstraject wordt ook binnen de marine gedragen door Arumelers. Daardoor heb je ook minder een cultuurkloof. Zij begrijpen ook de jongeren die aantreden. Dus het is allemaal een win-win dat wij Arumel hebben en we zullen nog vele jaren in investeren. En we zijn nu ook bezig om hun rechtspositie te versterken. Opdat zij iets meer zekerheid hebben van de carrière die ze binnen de marine kunnen ophouden. Ook een goede opstap naar de andere veiligheidsinstituten die we hebben op Aruba. Dus naar de CEA, naar de kustwacht, naar de KPA. We leveren daar gewoon hardwerkende, betrouwbare jongeren leveren daar hopelijk af als Arumel. En dat is ook iets waar we gewoon echt trots op zijn.